Goedenavond, het is zondagavond. Dit is Zeeland Nu met een overzicht van het nieuws van vandaag. Een leegstaand winkelpand in Overzande is volledig verwoest door een brand. De brand brak vannacht na 1 uur uit en al snel was duidelijk dat het pand niet meer te redden was. De brandweer richtte zich daarop op de omliggende panden om te voorkomen dat het vuur zou overslaan. Vanwege instortingsgevaar heeft de brandweer de resterende gevels gesloopt. Het pand was al jaren een doorn in het oog van dorpsbewoners, omdat het de laatste jaren verwaarloosd en verhabbezakt uitzag. Dat het nu door brand is verwoest, wordt dan ook niet betreurd. Ik vind het niet vreemd, laat ik het zo zeggen. Ja, je hoort hier ook van, eindelijk, mensen die waren het zat. Het was een doorn in het oog, ook voor mensen die uit Driewegen komen, die ergerden zich eraan. Het was vies en er waren ratten en het is precies een prachtig punt hier in het dorp. En dan zo'n vervallen pand en er gebeurt niks mee. En dat terwijl Klaas al eerder actie voerde het pand aan te pakken. 11 mei 2023 hebben wij handtekeningen aangeboden aan de gemeenteraad dat ze er iets aan moesten doen. Ik heb iedere keer gevraagd hoe staat het ermee, tot 2 weken geleden nog. En het was van ja, we zijn ermee bezig. Duidelijk antwoord kwam er niet en daarom is dit misschien een oplossing voor Klaassen. Ik hoop van harte dat de levensbestendige woningen, wat plan was, dat ze die gaan bouwen. En dat we dit kunnen vergeten. U allen die fietst en u die uit belangstelling hier vanmorgen aanwezig bent, hartelijk welkom. En u bent hier om zegen te ontvangen. Tientallen wielrenners waren vanmorgen in de basiliek in Hulst voor een wielerzegening. Als aftrap van een jaar vol activiteiten vanwege het WK veldrijden dat volgend jaar in Hulst wordt gehouden. De wielrenners en hun fietsen werden gezegend. Heer onze God, zegen overvloedig de toerrijders die weer vele kilometers op hun fiets gaan afleggen. Laat hun fietsgedrag voorzichtig zijn en waardig, opdat zij steeds behouden thuiskomen. Vader, Zoon en Heilige Geest. Doet het u wat, zo'n zegening? Ik vind het wel nooit vernoemd, zeg maar. Ik voel het best wel goed, ja. Ja, we gaan zo meteen een rondje richting de Zeeuwse kust doen eigenlijk, hè? Met de zegen van meneer Pastoor. Zeker weten. Ja, goed. Ik ben benieuwd hoe dat voelt dan. Doet het iets, zo'n zegening? Ja, toch wel. Ik vond het wel een heel speciaal moment, eerlijk gezegd. Ja, nog nooit meegemaakt, maar wel, ik ben wel blij dat ik erbij was. Ja, ik vond het heel fijn. Heel bijzonder. Ik heb het nog nooit gezien. Ja, je ziet dat er is nu al heel veel belangstelling, terwijl we officieel eigenlijk pas om 7:30 beginnen. Nog voor het goed en wel donker was, stonden mensen dit weekend 's avonds al in de rij op de markt in Middelburg voor de sterrenkijkdagen van de Sterrenwacht. Zeker 1000 mensen tuurden naar de heldere hemel. Ja, dat is mooi, hè? Ja. Ik zie een maantje. Jupiter. De maan en ik zie heel veel kraters erop. Maar het is de maan niet, het is Venus. En dan in het midden zie je de 2 rode gasbanden wat hij net uitlegde. Gaatjes. Het ziet eruit net alsof het de textuur heeft van een sponsachtig. Het is mysterieus, het lijkt wel een film. Heb je de maan al eens eerder zo gezien? Nee, nog nooit eigenlijk. Vanwege het heldere, warme weer pakten de sterrenwachten dit jaar anders aan dan anders en gingen de vrijwilligers met de telescopen de straat op. Ze zijn blij met het enthousiaste publiek. Ja, dat is natuurlijk grandioos. Dat is ook waar we het voor doen. Daar zijn Volkssterrenwacht eigenlijk voor opgericht. Om dus zeg maar moeilijke materie voor een groot publiek duidelijk te maken. Heb je de sterrenkijkdagen gemist? Niet getreurd. Met een verrekijker kan je ook nog genoeg zien. En daar kan je vanavond al mee beginnen. Vanavond en vannacht blijft het op de meeste plaatsen helder en droog, met hier en daar wat lichte bewolking. De minimumtemperaturen liggen rond de 6 graden. De wind blijft zwak uit het noordoosten waaien. Morgen begint de dag met zon, maar neemt de bewolking in de loop van de dag steeds verder toe. De maximumtemperaturen liggen tussen de 13 en de 16 graden. Verder blijft het droog en er staat een matige wind uit het noordoosten. Dan alvast een vooruitblik naar het weer voor volgende week. De temperaturen zullen iets gaan dalen met overdag maxima rond de 8 graden en 's nachts een afkoeling naar ongeveer 3 graden.
Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne avond en heel graag tot morgen.